zijn wielrenners. Die zijn de kouberg aan het zeuken, denk ik. Nee. Wat is dat? André! Wat is dat? Dan moet je toch eens bekijken. Ik weet niet wat het te betekenen heeft. Wat komt je mij niet doen? Moest de Kouberg op? Oh, wist je niet? De Kouberg is in ieder geval die kant op. Onder het peursje door en 12% de log in. Ja, burgemeester, wat doen we ermee? Zeg eens, schat. De hulp me gaan, dan moeten we me ook helpen, want yes, ik sta perplex. Ik weet niet wat dit inhoudt. Zo, er is nog een ene jongen, dat is Puma hier, gaan we eens kijken. Zullen we de masker maar eens houden? Het vuurste. Laat me eens kijken. Daar klopt geen kloot van. Dat is een stuk jonger, dat is geen afspraak. Zet er maar terug, burgemeester. Dat heeft er niks mee te doen. Nee. Heb je alles goed doorstaan? Lekker rondje gefietst of vallen gewerkte. Is ik dat bevallen? Heel goed. Oh, je zei toch nog Gert? Heb je Gert gehoord? Nee. Ja. Opwok, waar ik die verzoeken dat masker af te nemen. Dat ervoor te houden. Ja, dat gaat meer met iets. Ja. Meneer staat op een geweldig seizoen. Dat zal ongetwijfeld leuk zijn. Proost. Gezond en jongen. Rennerstruiken maar eens ook doen. Dan kijken wat daaronder zit. Maar dan zitten we nog met een jongen hier, want daar ben ik het toch nog niet over eens. Kom eens naar voren, uw masker. Ja, dat ziet wel goed uit zo. Oh ja, dat heeft er met te maken. Hijsje aan. Oh jee, dat is wat kiks. Het met de Barcelona te maken. Het met de Wereldfile te maken. Want op de manchetknopen zit CS de Wereldfile 1879. Eerste patch. Rennerspatch, wat is het? Oh jee. Dat is al geen lezer. Oh jee. Heb je een idee? Nee. Ik niet. Hier steekt voor u de nieuwe stadprins. Gert de Eerste. Gert de Eerste. Dat kent je allemaal. In dat jubileumjaar zou ik Gert prins willen worden van het Bokkenriek. Om ook dat eens mee te maken wat Gert allemaal meemaakt met de vastelavond. Niet alleen met de muziek voorop, maar nu ook met de vastelavond voorop. Maar wie de prins hoort de minister. Kom eens naar voren, een masker. Is dat die de minister? Moest het door met gaan doen? Maar waar is de minister van dit? Waar is de minister van dit? Zit er soms ergens tussen u in? 4, 3, 2, 1. Kom de moeten! Word ik gek van. Jawel, het beweegt. Hé, masker! Wat deed je daarboven? Weet ze niet? Wat ze gaan met die prins te maken niet? Weet ze ook niet? Kan ze eronder komen? Wie de mag voor de masker naar beneden horen? Waar is dat?
Opperbok, we gaan eens kijken wat achter dat masker zit. Mag ik u verzoeken om dat masker als uw potje af te nemen? Heb je al enig idee? Nee, een jong kind zo niet. Opperbok, en voorzitter mag ik verzoeken het masker af te nemen. Om eens te gaan kijken. Mag ik verzoeken dat zwart masker af te nemen. En dan steeds je burg voor de nieuwe stadsminister. We hebben nog een lange naam gegaan. Hier zijn de opvolgers. Prins Gert de Eerste en meneer Frank. En die wensen u heel veel succes. Ik denk dat iedereen zich niet vanzelf weer vergeet. Want het is weer tijd om te gaan stappen. Ik hoef niet lang te zoeken door zijn cafés bij de vleet. Doe ik weer een beeldje in kon hapen. De ganse buurt die is verzet, er is weer wat te doen. De vlakken hangen over alle deuren. De zussen op de luiden. Dan zien we dat van alle songs wordt moeten doen, omdat het seizoen zo kort is. Dan zeggen ze dat ze bij de VDL net de straat voor de nieuwe auto's maar zonder mij moeten boemen. En daarom zal ons motto zijn: als de vastenavond viert in de Bokkenriek, voelt ze zich gauw in deze team. Allah! Erop dat ik je als Opperbok als eerste mag feliciteren. Ik word even leven mijn gans in de wacht, de kluts kwijt. Ik denk de middelen te vieren zijn helemaal het richtingsgevoel kwijt. Want ik heb de eerste behoefte te zeggen dat er van de Bosch-uren kwam, van zoek. Maar gelukkig bleek het dat er woonachtig is en broken. Want we weten dat sinds jaar en dag de stadsprins van het centrum van Valkenberg ontbroken komt. Dus we kunnen weer gerust naar het volgende seizoen kijken, naar dat Fleurisleek. Dat komt hartstikke goed. Uiteindelijk wordt iedereen minister. Bedankt.